In het voltigeren is de Roemeen een kunstenaar. Met een strakke lichaamshouding turnt hij de meest complexe combinaties. Eindscore zeskamp 88,825. Wacht op het rode sein van de jury. Het eerste element. De kruiskip naar tussenbalans. Is goed. Dan de Azarjan tot breedte gaan. Perfect. Ja, gaat omhoog. Ja, doet het endo spreiden met een hele draai naar ellegreep. Prima. Dan de halve draai. Nu komt het. Nu komt het. De 3 combinaties. Daar is de eerste. En de tweede. En de derde. Jawel! Hij heeft geflikt. 3 vluchtelementen op rij. En er ontstaat een enorme euforie hier. Dan de anderhalve draai naar ellegreep. Maar het is nog niet klaar. Het is nog niet gedaan. Dit is belangrijk nu wat nu komt. Die salto. De Gaylord 2. Kan hij doorgaan? Ja, hij kan doorgaan. Hij heeft wel iets vertraagd, maar hij gaat door. En hij doet zijn hele oefening hoor. Hij gaat voor 7-9. Dan de halve draai. Dan moet nog de kwast komen. En dan is alles beslist. Nu de afsprong. De afsprong. Dubbel salto. De Flying Dutchman. En hij staat. Hij staat. Het is ongekend. Heeft hier de oefening van zijn leven gevuld. Hij staat. En iedereen en ik sta ook. Ik ga helemaal uit de dak. Ruben en Robert.